wat heeft PAP gedaan? PAP geeft grond, hij niet meer terug. Hij geeft mensen dingen, hij trekt niet meer terug. Wat is dat? Welke dingen is dat? Dat kan niet. Wat? Er is geen enkel PPP getekend in 2019. Dag kijkers, Mugies hier met wat vandaag viraal gaat in Suriname. Vandaag, dinsdag 10 februari, kijken we terug naar een video van 2015... waarin Dame zegt dat politieke leiders het volk voor de gek houden. Ik hoop dat NDP moet het winnen. NDP moet alles. NDP heeft kinderbijslag gedaan. AOP gedaan. Bedeling gedaan. Alles heeft hij gedaan. Wat heeft PAP gedaan? PAP geeft grond, hij trekt niet meer terug. Hij geeft mensen dingen, hij trekt niet meer terug. Wat is dat? Welke dingen is dat? Dat kan niet. Want we gaan NDP en we hebben NDP gestopt. We hebben NDP gestemd en gestemd. Bent u al gaan stemmen? Ja, ik ben gestemd. Nou, u bent wel een beetje bijzonder dan de anderen, want u heeft een ABOP t-shirt aan en u... Ik werk voor ABOP IP. Dus ik heb voor NDP gestemd. Ik werk voor ABOP IP. Dus ik heb voor NDP gestemd. Ik werk voor ABOP IP. Dus ik heb voor NDP gestemd. Ik werk voor ABOP IP. Dus ik heb voor NDP gestemd. Ik werk voor ABOP. En deze mensen zijn oplichters eigen belang.